Welkom terug bij de oude camperwereld. Vandaag ga ik bij Commercial Caravaning deze Bürstner, deze Lineo T620G uitvoerig doorlopen. En deze staat op een Ford chassis. En het voordeel van deze Ford is dat de afstand tussen de twee assen en de breedte daarvan iets kleiner is dan bij de gemiddelde camper. Dat zorgt ervoor dat je met deze semi-integraal camper makkelijk kan manoeuvreren. Laten we eens deze camper wat nader gaan bekijken. Deze semi-integraal camper is 6,60 meter lang, 2,20 meter breed en 2,85 meter hoog. Ik ga eerst even de buitenkant doorlopen om te kijken wat daar allemaal te vinden is achter de deurtjes. Dan begin ik eerst maar eens bij de deur. De deur is mooi afgewerkt met een redelijk grote prullenbak. En er is een klein raampje ingebouwd wat uitgerust is met een verduisteringgordijn. Voor een camper met niet zo lange lengte vind ik dat de garage behoorlijk ruim is. Deze is toegankelijk aan twee zijdes. Aan de bestuurderskant kan je hierin via een klein deurtje, maar aan de andere kant is er een flinke deur in. En ik zou zelfs zeggen, er is hier ruimte voor fietsen of een scooter. Daarnaast is er nog voldoende opbergruimte voor andere spulletjes. Aan beide zijden van de garage bevindt zich een rail, met daarin ogen die versteld kunnen worden, waaraan zaken vastgezet kunnen worden. De camper is uitgerust met lichtmetalen velgen van Ford. De meeste servicepunten bevinden zich aan de zijde van de bestuurder. Net voor het deurtje van de garage bevindt zich een ander deurtje, en dat is het deurtje waar de gasflessen in opgeborgen worden. Er kunnen hier 2 gasflessen geplaatst worden. En het systeem is uitgerust met een crashtsensor. En voor ventilatie bevinden zich in de vloer voldoende punten. Dan iets verderop bevindt zich hier het deurtje van de cassettetoilet. En daaronder, daar bevindt zich de pijp van afvoer van het grijs water. En die wordt met een hendel over deze stang geopend en gesloten. En dan achter de bestuurdersdeur bevinden zich 2 klepjes, waar hier de diesel wordt bijgevuld en daaronder de AdBlue. Voor het bijvullen van vers water bevindt zich hier de dop. En voor het aansluiten van 220 volt van buitenaf bevindt zich hier de stekker. Bij de meeste semi-integraal campers, zoals bij Fiat of bij Citroën, dan kan je de klep van binnenuit openen. Dat is bij Ford een beetje anders. Dan steken we hier de sleutel in. Dan draai je hem 1 keer naar links. Dan is hij nog niet helemaal open. En dan moeten we nog 1 keer de sleutel naar rechts draaien. En dan kunnen we hem volledig openen. In deze semi-integraal camper daar ligt een 2 liter motor in met 130 pk. En de motor is super goed bereikbaar van alle kanten. Er is veel ruimte. De deuren gaan niet zo heel ver naar buiten open. En voor de rest zijn de deuren ook vrij eenvoudig afgewerkt. We hebben hier nog een opbergenvak. Dan hebben we hier nog een knop waarmee we de deuren kunnen vergrendelen. En met deze 2 knoppen kunnen we de ramen aan beide zijden openen.
En nog wat voor de technische details waar we het net over hadden. Over de korte afstand van de twee assen. Deze bedraagt 3,75 meter. Deze camper is toegelaten tot maximaal 3500 kilo. En zoals deze hier staat, is deze te koop voor 81.500 euro. Dat is maar slechts 1000 euro goedkoper dan zijn wat grotere broertje. En zijn grotere broertje gaan we behandelen in de volgende video. Het dashboard is mooi, compleet en mooi overzichtelijk. En voor Ford vind ik het erg mooi. Aan de zijkanten is er nog verduisteringsgordijn ingebouwd, als mede voor. Het stuur is multifunctioneel. Links op het stuur bevindt zich de koerscontrole en de volumeknoppen. En rechts op het stuur bevindt zich de knop om het menu te bedienen. En daaronder nog de knoppen van het handsfree bellen. Links achter het stuur de knop van de richtingaanwijzers. En rechts achter het stuur bevindt zich de knop van de ruitenwissers. De knop om de spiegels af te stellen bevindt zich hier links op het dashboard. Alsmede de knoppen voor de verlichting. En in het midden bevindt zich het multimedia center, waarover de radio, de camera achter bediend wordt, de telefoon en ga zo maar door. Het scherm is mooi groot en overzichtelijk. Net daaronder bevinden zich de knoppen van de airconditioning en de verwarming. En nog iets daaronder bevindt zich een 12 volt aansluiting en een USB aansluiting. En net iets voort bij de bestuurder bevindt zich ook nog een 12 volts aansluiting en lekker veel opbergruimte. Deze Ford motor is handgeschakeld en heeft 6 versnellingen. En net iets onder de schakelpook bevindt zich nog een bekerhouder. En rechts daarvan nog een opbergvak. En bovenaan in het midden bevinden zich nog wat knopjes van leeslampjes. En boven de bestuurder bevinden zich ook nog behoorlijk wat opbergvakjes. En daar nog iets verder boven ook nog voldoende opbergruimte. Verder bevindt zich bovenaan ook nog een ruim dakraam die volledig is uitgerust en die ook nog geopend kan worden. De zithoek biedt plaats voor 5 personen. Alleen hiervoor is het voor mij best wel redelijk krap hierboven. Ik raak nog net niet het dak hier boven me, maar je moet niet veel langer zijn. De stoelen zijn afgewerkt in leder en in stof en zitten zeer comfortabel. Ook de zitbank die zit zeer comfortabel en zoals je ziet hier, je hebt heel veel zitruimte. De tafel is op zich wel zeer ruim, maar als je hier een beetje naar achter zit, dan is het een beetje lastig om de tafel te bereiken. En daarvoor kan je deze tafel nog even extra groot maken. En zo kan iedereen goed aan tafel zitten. En onder deze zitbank bevindt zich de verswatertank die 105 liter is en de Truma verwarming. Om daarbij te kunnen moet eerst hier een houten blad losgeschroefd worden. En de vuilwatertank die bedraagt 90 liter. Verder bevindt zich hier nog een ruim zijraam. Mooi uitgerust met wat gordijntjes. En uiteraard ook weer is het raam volledig uitgerust. En dan hebben we hier een leeslampje. Dat versteld kan worden. Zowel hier als hier. Door deze kwartslag te draaien kan je deze verplaatsen. En boven de eettafel bevinden zich nog 2 kastjes. Die lekker ruim en diep zijn.
En voor extra daglicht boven is er ook nog een klein dakraam, die ook weer volledig is uitgerust en die ook open kan. Overal in de camper bevinden zich ledlampen en ledstrippen. Het aanrecht is lekker ruim, er is veel werkruimte als de kleppen dicht zitten. Onder de linkse klep bevindt zich een gaskooktoestel met 2 pitten. Het voordeel van deze 2 kleppen is, als u de spoelbak niet nodig hebt, dat je hier extra werkruimte houdt. Voor de rest hier nog een redelijk ruime grote spoelbak met een kraan. En ook hier komt er voldoende daglicht naar binnen en is het raam ook weer volledig uitgerust. En boven het keukenblok bevinden zich nog 2 ruime kastjes met soft closing. En in deze keuken is er een 90 liter compressor koelkast ingebouwd. En dat is inclusief dit vriesvakje. En rechts daarvan bevindt zich een klepje. En onder dit klepje bevinden zich de gaskranen. En nog een extra lade voor bestek. En ook deze laden gaan dicht met soft closing. Daaronder nog wat kastruimte. De douchecel is lekker ruim. Via dit paneel om te klappen krijg je een gescheiden natte cel waar de douche zich bevindt. En zo blijft de wc lekker droog. Onder het wasbakje bevindt zich nog een klein kastje. Boven het toilet ook nog kastruimte. En langs de spiegel nog een mooie ledstrip aan beide zijden. En voor frisse lucht een klein dakraampje. Achterin bevinden zich 2 aparte matrassen met een middenstuk. Het middenstuk is 57 cm breed. Dit matras is 1,93 meter lang bij 75. En aan de andere kant is hij 2,3 meter bij 75. En ze liggen comfortabel. Achterin zijn 3 flinke kasten verwerkt, waar een hoop spullen in opgeborgen kunnen worden. En in het midden nog 2 USB-poorten, een 220 volt stopcontact. En via deze knop kunnen we het licht boven het bed aan en uitzetten. En boven het bed bevindt zich ook nog een redelijk dakraampje. En ook in de slaapkamer komt er veel buitenlicht van de zijkanten, omdat er grote ramen ingebouwd zijn. Bij het inloop naar het bed is er ook weer slim nagedacht over de ruimtes. En bij de instap van het bed zijn er ook nog 2 lichtknoppen te vinden. De bovenste schakelt het licht in het dak en de onderste schakelt de ledverlichting boven de kastjes. Een derde slaapplaats wordt hier vooraan gerealiseerd. De tafel wordt dan een slag naar beneden gebracht. Daarbovenop worden deze kussens geplaatst. Daarbij krijg je een bed van 1,98 meter lang bij 1,2 meter. De staanhoogte binnen is prima. Ik heb hier nog veel ruimte over. Bij het keukenblok vind ik het een beetje nauw allemaal, want het is vrij smal hier. Dus dat heeft ook de koelkastdeur open doen, de kastjes open doen. Het is toch wat krapjes. Het voordeel is dat je in deze semi-integraal camper ruim 500 kilo kan bijladen.
Boven de deur bevinden zich 2 controlepaneeltjes. Eén van de Truma verwarming. En het rechtse is om de accu's te kunnen controleren. Zowel van de auto als van het woongedeelte. En de verswatertank en de grijswatertank. En hier over deze schakelaar wordt de pomp in en uitgeschakeld. En via deze knop schakelen we alles aan of uit. Dan zullen we ook nog even wat kosten op een rijtje zetten. Om te zien wat kost zo'n camper nou in het gebruik door het hele jaar heen. Voor de vaste kosten moet je ongeveer voor de verzekering rekenen tussen de 720 en 1200 euro. Dit bedrag kan natuurlijk veel hoger zijn als het een nieuwe camper is die duur is en die dan ook ORIS verzekerd moet worden. Voor de wegenbelasting moet je ongeveer zo'n 1200 euro rekenen. En afhankelijk of je in de openlucht of binnen stalt, of je hem in het platteland of dat je in de stad moet stallen, bedraagt dit 300 tot 1200 euro per jaar. En het gemiddeld onderhoud aan de camper is ongeveer zo tussen de 300 en 700 euro. Dan krijg je nog variabele kosten wanneer je ermee gaat rijden. Dan moet je ongeveer rekenen voor zo'n camper 1 liter diesel. Daar kun je ongeveer zo 8 tot 11 kilometer op rijden. Ga je gebruik maken van een camping, dan kom je al gauw gemiddeld zo'n rond de 30 euro uit. En maak je gebruik van een camper staanplaats, dan zit je gemiddeld rond de 12 euro. En natuurlijk kan je ook plekken uitzoeken waar je niets hoeft te betalen. Vindt u dit soort video's nu interessant en u bent nog niet geabonneerd? Vergeet dan niet te abonneren. En hopelijk zien we u bij de volgende video terug. En bedankt voor het kijken.